Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal, Haima Hielkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep. Eindelijk een dag met gewoon wedstrijd moas betiert en midjes. Welkom vanuit Heeg. Welkom bij een nieuw IFKS-journaal. Vanuit Heeg werd we een soort omtekening van de Eelkje 2. Het kampioenskoetsje Jeroen de Vos in 2004 en 2009 later de kampioen mee. Nu is het in het bezit van een bouwwereel uit Driels die te mij zielen in de C-klasse. En vanzelfs gewoon weer een wedstrijd in de Grutte A. Welkom vanuit Heeg. Het familiegevoel is groot bij de IFKS. En als je dan afski neemt als skipper, ja, dan wil je er eigenlijk ook net echt afskiën van nemen. En dan vaar je zelfs niet meer, dan doe je net meer mooi aan een wedstrijd die deel uit. Nou ja, dan sjugge je gewoon naar die wedstrijd. Jeroen de Vos, 2 keer kampioen in de IFKS, dus het is ook net zomaar een naam. Het is gewoon een grote naam in de IFKS. Maar Jeroen, nou van nou de kant eigenlijk, hè? Ja, dat is ook mooi. Hoe is dat? Ja, prachtig. Ja, we hebben een mooie boot geleend en gaan alle wedstrijden bekijken. Helemaal super. 2 keer kampioen, 2004, 2009. Ja. Het is hem slagen. De sluwe Vos, Jeroen de Vos, wordt kampioen IFKS 2009. Is het tussen Klaas Cuperus of is het tussen Jeroen de Vos? Daar wordt het feestje viert. Het is Jeroen de Vos die de tussenwedstrijd wint. En dat in zijn laatste wedstrijd als skipper. Waarom ophouden? We hebben het 26 jaar gedaan en het was machtig mooi. En op een gegeven moment zit je gewoon met een onwijs mooie ploeg. En dan denk je van ja, deze ploeg moet het voor altijd blijven. En dat is natuurlijk niet zo. Dus toen hebben we gewoon een punt op de horizon geprikt. We gaan nog een jaar zeilen en dan houden we ermee op. Dat is het eigenlijk. En nou is de Eelkje 2 dus daar bezig verderop. Ja. Hoe is dat om dat te zien? Ja, super. Ik vind het machtig. Ja, natuurlijk. Je wil ook gewoon... Toen we hebben bedacht dat we gaan stoppen, dan ga je ook nadenken over hoe moet dat verder. Want dat schip moet gewoon blijven varen. En eerst binnen onze eigen groep gekeken, nou dat werd hem niet. En toen is het schip te koop gegaan en is al best wel snel verkocht aan Gerrit. En dat vind ik helemaal super. Ik ben 1 keer met ze mee geweest vorig jaar, maar hij wil dat zelf doen. En dat vind ik ook mooi. Want ik denk ook dat je daar het meeste van leert. Dus ik vind het mooi en ze doet het goed. Dus ze zeilen mooi naar voren nu. Dus ja, hartstikke leuk. En nou is het zelf ook tijd voor de familie eigenlijk, hè? Jazeker, ja. Dat is ook mooi. Want hoe is het voor jullie om te kijken bij het zeilen? Wel leuk. Ja, heel leuk. Wil jij de nieuwe schipper worden straks? Nou, dat niet. Nou, dan met ze nog even nooit, denk ik, Jeroen. Zou ik ook maar doen. Ik vind het wel heel mooi om te zien, maar dat zie je zelf maar in boord, dat vind ik net zo leuk. Oh nee? Dat is wel Dat is jammer. net van harte hoe nog. Even voorzichtig boven. Misschien komt dat nog, hè? De wedstrijd in de Grutte A-klasse begint bij een algehele valske start. Dit is poging 2 en wat sjoggen we bij de tonnen? De Engelsman van Sikke Heerskop. Hij is de gong vol slijk kwijt en komt wel heel dicht bij die tonnen. Den Jonken, de Eeltje Baas van Klaas Cuperus. Het is een grote drillpartij. Het startschot had wel klonken, maar de scootjes komen er net voort. Oh, de sterke Jerke, de nummer 1 in het klassement, 10 de tonnen aan. 1 grote griebus en alles wordt sjoen door de skiertsjochter. Alle extra rondjes dus voor onder oren de Engelsman en de sterke Jerke. Waar ik geen hinder van had, dat binnen deze scootjes. Tony Brundel als eerste om de tonnen. De routinier die dus goed uiteen zet op Heeg. Daarachter Daan van der Meer bij de westenwind als 2. En de Rade Roek van Simon Kalsbeek. Prima start ik voor hem op het derde plak. Op Olve en Tolve sjoggen we dan de Engelsman en de sterke Jerke. Een flinke te-backsetter voor die 2 vlugge scootjes die het op 1 en 2 staan in het klassement.
Voor de wien zorgen we dan de voorsprong van de Lietse Lies, die behoorlijk grut is op de westenwind. De refter scoot het veld in elkaar op wij naar de gate. Dan kunnen de scootjes kiezen als ze de bakboordtonnen of de stuurboordtonnen pakken. De sterke jekke kiest voor de bakboordtonnen, wielst de Engelsman kiest voor de stuurboordtonnen. Al had net iedereen er eeg voor op de Hegeme, maar Tony Brundle, hij kiest voor de stuurboordtonnen en dat docht vertuten, want hij behoudt zijn leidende positie. Dan zullen we derefter in dat de Engelsman wel heel dicht bij de Lietse Lies komt. En voor in beeld verhip de sterke Jerke. Ek waarom in de subtop. Ze hebben die beide scootjes alweer aardig wat plakken pakt. Hier is Sikke Heerskop dus. Van het 11e plak naar het 2e plak. De sterke Jerke leidt op dit stuit 4e. Ek Piet Jelle Schulker dus weer mij een behoorlijke inhaalslag. Maar allejaar vol efter de Lietse Lies van Tony Brundle. Want die wint Joert de wedstrijd op Heeg. Het is een bijzondere overwinning voor deze man, de zesvoudig IFKS-kampioen. Tony Brundle, hij wint Joert op Heeg. Maar is mij zijn gedachten ek bij de strijd die te viert tjen de ernstige ziekte. Ja, dit was een drama. Daar ben ik nog niet mee klaar, maar ja. Maar, ja, maar dat al hier in de achterhollen, maakt het dit dat dan extra bijzonder? Want daar is slim ziek geweest. Ja, klopt. En zo'n overwinning, nou ja, ik zorg toch niet dat dat een hoop mij die. Ja, zeker. Mag me niet wachten. Ja. Ik zit nog steeds, ik moet nog weer door de scan en of alles in orde is. En, ja, het is allemaal vervelend, maar goed, het is, ik ben er nog gelukkig en ik voel me prima. En die operaties zijn gelukkig goed gelukt. Maar ja, het is spannend. Is zo'n week zielen dan echt een hele mooie aanleiding? Ja, tuurlijk. Kijk, en, van die adrenaline, jongen, dat is fantastisch. Dan ben je gelijk 10 keer sterker, dus die slapte, die moet je dan vergeten. Dus nee, super. Derefter, de Engelsman Sikke Heerskop verspielt zijn 2e plak. Hij kan de finish net bezielen. Dat slag het Steven Siesling bij de strijd bewol. Dat scootje eindigt als 2e. De Engelsman als 3e. En de sterke Jerke komt waarom? Komt het 4e plak. Dan naar de uitslag. De Lietse Lies komt wel als eerste over de finish. Maar krijgt daarna een protestje in hem van de wedstrijdcommissie. Het is nog net duidelijk hoe dat eindigt. In het rechterrichtje valt het 15e plak op van de Raderoek en Simon Kalsbeek. Hij ging als 3e om de eerste tonnen, maar verspielt het letter in de wedstrijd dus. Teambuilding is wichtig. En net alleen nog bij de IFKS, maar ik op het werk. En ja, als je dan maar de collega's te zien kennen, dan heb je 2 miggen in één klap. Binnen we bij de nieuwe bemanning van de Eeuwkje. Want ja, het is gewoon hoekocht. Want de Eeuwkje maakt ons vaderbloeien. Gerrit Stienstra, de nieuwe skipper eigenlijk. Hoe is dat? Ja, hartstikke best. Nooit dacht dat het zo mooi zou vinden. We zijn de uitdaging omgegaan. We gingen eigenlijk de ploeg al. Dat was vaker door hand in de kantine onder een bergen. En toen kwam het scootje vrij. Nou, toen kwamen een paar collega's van mij van dat is wel wat. Nou. Dus heb ik er even een uitdaging ben ik geweest met Jeroen. Nou, en toen heb ik even met mijn auto aan en zei nou, dan moeten we dat met waan. Nou, dus gek. En zat waan de ziel weer in om machine aan. En dat gaat hartstikke best. Ik jongens die nog nooit ziel hebben. En die waren alweer hartstikke enthousiast. Nou, we hebben Siel is erbij, ik ben adviseur, die ziel een heel leven nog wat. Dus dat is ook wel makkelijk. Nou, wij hebben net een heel soort zielervaring. Maar we willen op het water zitten alle jaar en we werken altijd met skippen. De skipervaring hebben we wel. Dus daar heb ik met een nieuwe uitdaging en een mooie nieuwe leer. En hoe is dat voor het personeel? Dat ze nou ja, in de bouw vaak toch weer al die collega's in komen? Ja, dat is hartstikke best. We werken dan een heel soort met z'n allen. Hij is zo dagen in de week. Dus we zullen gewoon aan soort en dat zou het al. Ik hou wel door de binding bij zo. We weten al, die is daar goed in en die is daar goed in. Iedereen respecteert me gewoon al en als iemand wat zei dan dat ik veel luisteren. Dus dat is op zich een groot voordeel in de ploeg. Ben je mogelijk naar personeel of bemanning? Nou, ja, in principe ben we nou een beetje op vakantie. Ik, nou. Maar het lijkt het wel een beetje op elkaar. Maar wat Gerrit al zei, hij heeft een goede baan met iedereen. En, ja, we hebben een paar keer gezield en toen hebben we een beetje verloren. Iedereen die heeft nog even wat zijn, waar die misschien zo willen zitten. En ja, nou past het volgens mij wel aardig.
En het is voor die een vakantie, hier stik op Kroatië lees ik in. Maar dan zou je dit is eigenlijk volle mooi. Ja, nou ja, uiteindelijk wel. Vorig jaar heb ik met Christian Maaijwest op het taai heeft, dat zielde me toen. En, nou ja, het is gewoon mooi. Het is een mooie sport, nou. Het is uniek natuurlijk. En ja, die willen graag zielen. Er binnen collega's, bemanningsleden en familieleden aan boord. En er is ik in die het alle draaien in. Hoe is dat om je nou weer te zien? Ja, ik vind het machtig mooi om mee te gaan aan boord met al deze mannen. Ja. Mijn collega's, maar er zitten ook neven aan boord en een goede maat. Dus helemaal leuk, ja. En bloedt de sfeer wel goed? Want ja, het zal lang zat tegen bij elkaar bloest. Nou, eigenlijk, we zijn heel erg op elkaar ingespeeld en ja, de sfeer is goed aan boord gelukkig. Want als er haast een keer ruzie is, dan heeft het wel op alle draaien vlakken ruzie. Bemanningsleden, familieleden en mijn collega's. Even tussen hoor, als vrouw zijn, dan moet ik even optreden, denk ik. Dan is de rust bewaren, ik wel in de gaten. Precies. En het gaat best, hè, want Joet, ik gewoon we hebben de top 4 of 5. Ja, het goed is van mijn wegvieren. Nou, juist ik. De eerste keer wie de wedstrijd eruit al in de tweede. Want dan heeft hem uitgefloten, want de wind draaide helemaal. Toen hier iets minder staat en dan nog verder. Nou, ja, ik iets minder. Ja, wie een vierste led voor de staat. En dan weer verder. Kijk, een mooi slagje. Dus dat hartstikke best. Ons hier het IFKS-journaal vanuit Heeg. Morgen ben we er weer, dan komen we vanuit Sleert. Ontmoen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalmar Staal, Haima Hulkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep.